Je nieuwe single heet Alle Hoeken. Nou, we kunnen beter zeggen, vanuit alle hoeken komt het succes ineens, hè? Want het slaat aan. Ja, slaat heel goed aan. Een liedje heeft nog nooit zo goed gedaan voor mij. Bij jullie staat hij op 1 in de Oranje Top 30. En ja, hij is overal schrijf van de week geweest. En paradeplaat bij sterren.nl. Dus ja, dat kan voor mij niet meer stuk. En hij wordt echt in alle hoeken van het land gedraaid. En hij wordt dan meegezongen overal. Dus ja, waanzinnig. Ja, het blijft toch telkens weer spannend van wat je gaat doen. Mijn liedjes waren altijd heel veel met accordeon eerst. En toen met trompet was een bom. En nu probeerden we saxofoon. En het blijft toch spannend hoe de mensen daarop reageren. Maar ja, het gaat weer goed, gelukkig. Ja, de laatste 4 singles zijn allemaal wel dezelfde richting geweest. En dat is wel iets echt wat ik zelf graag wilde doen. Dus we hebben wel echt een eigen soort muziek hebben we nu ontwikkeld. En dat slaat heel goed aan. Het is veel voor de jongeren. En er wordt veel in discotheken meegezongen en heel dansbaar. Maar er zit toch ook altijd weer een ondeugende tekst, noem ik het maar. Nu ook weer alle hoeken van de kamer laat zien. En ja, dat valt gewoon op en dat werkt goed. Ja, mijn album wil ik zeker gaan maken. Er wordt al zo vaak gevraagd wanneer ga je een album maken. Omdat ik natuurlijk al iets van 8, 9 singles heb. En ik wil graag eens een keer bijvoorbeeld een ballad laten horen aan de mensen van wat ik nog meer kan. Dus dat ga ik nu doen en we zijn ermee bezig. Maar ik weet niet of het dit jaar gaat gebeuren, maar volgend jaar is hij er zeker. Ooit komt het een keer. Ja, ooit komt mijn album en ik wil nu wel gewoon een album gaan maken, maar er staan dan echt alle liedjes op die ik heb uitgebracht, zodat de mensen alles op een zeg maar, kleine verzamelalbum al. Maar er moet natuurlijk ook gewoon een echt album komen met alleen maar nieuwe liedjes en dat je ook echt andere dingen kan laten horen wat je nog meer kan en dat is denk ik wel heel belangrijk.